Boekhoel, 5 september 2025. Deze podcast van de Gebroers Heijnen gaat over enkele bijzonder mensen. Zeg Wim, hoe speelt zich vandaag ons verhaal af? We noemen de loestriërs met naar Hoeve Zuidwijk Spek, in de volksmond de Spek in Boekhoel. De Spek is het epicentrum van de regio, midden tussen Blankwater, Azeroorn, Neel, Asselt, Wieler, Zwamen, De Hei en Boekhoel centrum. En gaat verder op Elmt en Brugge. En nog het verder op Remuin. Op de Spek is altijd los, zelfs als er niks los is. Welke mensen gaan we het hebben, Hans? Over de bewoners van het hoofdgebouw van de Spek. Het echtpaar Louis Tisse en Els Tisse Heijnen met H-E-Y. Over dat duo is in de loop van de jaren al veel gezag, gelogen en geschreven, maar nog niet alles. Een van de grootste bronnen van aandacht, ergernis en soms geluk zijn voor Louis en Els de Beester. Een open deur, maar toch. Pak nu de schub. Waarom haaien ze die? Ze grantje de godsganselijke dag om voor. Ze moeten om de zoveel tijd weer ontwarmd. Ze schieten en ze beginnen al te bleren als een weg met de ogen knippert. Niet om aan te huren. En dan maar hopen dat ze nog een paar cent opbrengen. Wim, over welk beest wilst u het nu eens hebben? Ik pak de koe bij de horens. Een belangrijke bron van inkomsten. Maar Louis en Els moeten er het voor over hebben. Om de havenklap is een koe ertussenuit en moet soms met hulp van half Boekhoel gevangen worden. Regelmatig moet een kapotte weepool vervangen worden en de beestendokter is kind en hoes voor behandeling van ziektes en hulp bij bevallingen. Maar goed dat zo'n Thijs dagen nog ook ophober is en dan denkt ze alles gehad te hebben, steekt de blootong voor de poort. Ja, het is me get. Gelukkig leveren de knu nog genoeg op. Hans, welk beest schuurt dich nog te binnen? Nou, geen twijfel. Het wild varken natuurlijk. Regelmatig ligt er een bij Tisse in de vriezer. Maar daar gaat meestal wel het nodige aan vooraf. De beesten verspreiden ziektes en zorgen voor saai, want ze vertrappen de meest verder. Wil wie er een schieten, dan moet hij bij nacht en ontie het bed hoed, om duksel terug te komen zonder buit. En heeft hij er enige soorten, ligt de administratie op de loer. Een echte hobby van Els, geloof ik. Henk, welk beest schuurt dich te binnen? Over de meles moeten we het ook hebben. De das dus. Schoon dat hij hier leeft. Maar ja, wat hebben Els en Louis aan dat beest? Alleen maar gedoens. Meles dat maakt geng, hoe dat niet de bedoeling is. Met als gevolg weegverzakkingen. En met als gevolg dat Louis en Els uren, zelfs dag, soms weken, bezig zijn om hiervan melding te maken. En vervolgens verstrikt te raken in de administraties van allerlei instellingen. En of dat nog niet alles is, amuseert de das zich ook nog in en onder de voorsilo's. Hij verannouweert draad- en afdekzeilen en verrit zich de boek rond. Ja, je gelooft het misschien niet, maar intussen heeft Melis ook al via de binnenplaats de weg gevonden naar de Moos en Sierhof. Louis kan vuil hebben, maar hier ligt voor hem toch een grens. Van Leverlee sluit er 's avonds maar de poort. Als men zich een gedachteblon boven de kop van Louis voorstelt, zou je er gegarandeerd een geweer in staan. Wim, geef het nog ander beest op de Spek? Oh joh,
Wat dacht ze van de havik en de vos die niet vies zijn van een spekhoorn? Ondanks al dat kippengaas boven en rond te rennen. En niet te vergeten de marter natuurlijk, dat misselijk secreet. Hanze geurt dat er allerlei gedoons is met de bever, klopt dat? Dat klopt. Sinds de beverdammenboot achter de Spik zijn Louis en Provinciale Waterstaat innig meteen bevriend geraakt. Met regelmaat rukt een ploeg uit om de zoveelste saai te herstellen, om daags later te signaleren dat de bever op zijn manier de saai weer heeft hersteld. Gelukkig is er een deukske voor het bloeien. Er is een saairegeling. Peanuts volgens Louis. Het leek trouwens al een tijd rustig aan het beverfront, totdat Louis een paar weken terug ontdekte dat er aan de beukenhek langs de gracht was geknaagd. Het duizelde hem. Dat kan toch niet waar zijn? Nu ook al in mijn privéhof? Ene keer hoor je wat Louis deed. Althans, dat werd gezag. Hij pakte zich 's avonds tegen 11 uur aan de stoel, een nachtkijker en een geweer en posteerde zich op de rand van de gracht. Het werden 12 uur, 1 uur, 2 uur en minst tegen de klok van 3 hoorde Louis geritsel. Vervolgens een enorme lawaai toen de bever de gracht insprong en zenuwachtig zigzaggend snel verdween. Louis achterlatend met zijn bezweten hein om de luip van het geweer geklemd. Heet van de nood kan ik u ook nog zeggen dat de bever 2 weken terug is begonnen met het graven van een gang vanuit de gracht. En het allerlaatste nieuws is dat Louis een gelaaien geweer neven het bed heeft staan. Beste luisteraar, we onderbreken deze podcast voor breaking news uit de keuken van de Spek. Een gesprek tussen Louis en Els met tussenin de iPad. Els, de iPad is een knommel. Dat doet niks. Wieso, dat doet niks? De brief van Waterstaat is weg. Louis, doe het niet zo raar. Kijk eens in schoot. Ik heb gekeken. Ik zie alleen maar spikkeltjes. Louis, doe het niet zo stom. Ik doe niet stom. Dit is een klommel. Louis, nu schijt toch goed met die gezanik. Je bent net een klein weg. Ja, ik moet trouwens nu weg. Er is een koe losgebroken. Is maar wets dat ik de brief niet gaan zoeken. Tot zover deze onderbreking. Wim, Els en Louis die moeten toch wel knettergek en horendol raken door dat gedons met al die beesten. Wat dunkt ik? Niet alle beesten zorgen voor problemen. Pak de vogel, die brengen meestal plezier. Bijvoorbeeld de groep ooievaars die zich pas nog in de wei opheel. En de buizers die zo prachtig in de lucht cirkelen. Zelfs de raaf hebben ze zien vliegen en de rode wouw. Ook de zwalgen zijn schoon om te bekijken. Al denk ik dat met name Else af en toe wel de schiet aan heeft. Ja mensen, het is me geen beestenboel op en rond de Spek. Maar soms is er ook het met mensen zelf los. Je weet waarschijnlijk dat in de middeleeuwen Romeinen en omstreken werden geteisterd door heksenverbrandingen. Onderzoek heeft uitgewezen dat Romein met stip op de eerste plaats stond. Men hoefde maar een nabber te hebben die zich niet goedgezind was en zich bij de gemeente aangaf op verdinking van hekserij. Dan kostte het wel schudden. Op een gegeven moment stopte deze verschrikkelijke activiteiten en bleef het lang rustig in Romein en op de Boekel. Maar sinds kort is de onrust weer terug. Op de Boekel gaat al weken het gerucht dat Els behekst zou zijn en door de duivel bezeten.
Het ringelt telefoontjes bij de gemeente dat Els een gevaar voor de omgeving zou zijn. Ze zeggen dat Els 's avonds met een geweer rondloopt, dat het een bever heeft afgeschoten terwijl het voorbij is, dat het op een bessemsteel en op een geitenboek rond de spek vlucht en dat het vissen gooit naar passerende fietsers. Dat valt mij tegen, zeg. Had ik van Els niet verwacht. Doe wel, Hans. Nee, ik ook niet. Dit was voor burgemeester Jolanda Hoogtanders genoeg reden om een onderzoek in te stellen. Dat resulteerde in een veroordeling. Els zou een heks zijn. En er was maar één manier om zijn onschuld te bewijzen, namelijk een race naar Oudewater. Daar steekt nog de originele weegschaal, de heksenwaag. Die werd gebruikt om aan te tonen of de beschuldiging terecht of onterecht is. De waagmeester maakte een schatting van het gewicht van Els, dat daarna op de weegschaal moest gaan staan, nadat het eerst ongehands de waagmeester een kilo wild varken had gegeven. Tot grote opluchting van Els en ook Louis bleek zijn gewicht overeen te komen met onschuld, namelijk 124 pond schoon aan de hoek. Met een certificaat van wegingen reizen ze blij terug naar de Spik. Nog net op het tijd om hun 50-jarige trouwdag te kunnen vieren met familie, vrienden en bekenden. Els en Louis, van harte gefeliciteerd met uw bijzonder jubileum.